Ik ben Marnik de Meulemeester, burgemeester van Oudenaarde. Wat ik graag binnen het jaar zou willen realiseren, dat is dus een vlotte communicatie met al onze inwoners. Ik denk dat dat enorm belangrijk is bij tal van initiatieven en projecten die wij nemen. Dus dat wij de bevolking daar dichtbij kunnen bij betrekken. Ook de opstart van een participatieproject met onze bevolking. Ik denk dat dat enorm belangrijk is bij allerhande projecten, bij allerhande dossiers die wij binnen de stad ontwikkelen. Hoe zal dat concreet zijn dan? Wel, we gaan dus een plan opstellen, ook naar aanleiding van ons bestuursakkoord, dus die binnenkort voor de gemeenteraad komt, gaan we een plan van aanpak opstellen, zodanig dat eigenlijk die communicatie eigenlijk vlot verloopt en ook dat dit participatieproject kan opgestart worden. Wat ik eigenlijk binnen de 6 jaar zeker zou willen realiseren voor onze stad, dus dat is de aanleg van een nieuw voetbalstadion. Wij zijn al gestart met de voorbereidende werkzaamheden, maar het moet er nu wel eens van komen, de eerstvolgende 6 jaar, met de verplaatsing van de atletiekpiste en ook de volledige vernieuwing van het voetbalstadion met een splinternieuwe tribune. Dat kost veel geld waarschijnlijk. Heeft Oudenaarde dat geld? We hebben dat geld. Financieel doen wij het zeer goed, mag gezegd worden. En die gelden zullen voorzien worden bij het begin van deze nieuwe legislatuur. Maar ik denk dat dit toch wel belangrijk is voor al onze voetbalfans van Oudenaarde. Wat ik eigenlijk ook graag zou oplossen, dat is eigenlijk dus de aanleg van meer fietspaden de eerstvolgende jaren. Ik denk dat dat enorm belangrijk is, dus naar de zwakke weggebruiker. Fietspaden, voetspaden is enorm belangrijk natuurlijk en daar zouden wij terdege willen werk van maken. Er is al een grote aanzet gegeven, maar ik denk dus die eerstvolgende 6 jaar, dus dat daar zeker bijkomende fietspaden moeten kunnen gerealiseerd worden. Zo'n veilige Oudenaarde voor de fietsers? Toch niet. We hebben al veel inspanningen gedaan natuurlijk voor fietspaden die we aangelegd hebben. Maar er kunnen er nog meer bij komen. En ik denk dus als fietsstad, als wielerstad van Vlaanderen, dat we dit aan onszelf verplicht zijn. Wat we zeker niet gaan doen de eerstvolgende 6 jaar, dat is toch wel in de eerste plaats de belastingen verhogen. Ik denk dat dat volledig uit den boze is. Hè. We gaan er zeker goed op letten, dus dat we dat niet moeten doen. En gezien dus de goede financiële toestand waar onze stad in verkeert, denk ik dus dat dat geen probleem mag zijn. Maar is toch wel een belangrijk aandachtspunt in de vele plannen dus die we nog willen realiseren de eerstvolgende 6 jaar, om deze belastingen zeker niet te verhogen.